Door de deur loop ik naar buiten. Op de dag dat de lente begint. Straks groeit het flink uit de kluiten. Nu is er nog stof in de wind. De zon is harder gaan schijnen. Ik ga naar binnen in proost. Ik voel de winter verdwijnen en ben thuis in herberg de troost. Nou, de plannen zijn om in het achterland van Toverland een herberg te bouwen. Die herberg die gaat heten Herberg de Troost. En dat is dezelfde naam als de herberg heeft waar Jacques Poels gedichten onder heeft geschreven. Die gedichten heeft hij op muziek gezet. En die ademen zo'n specifieke sfeer uit dat wij de wens, het verlangen kregen om die te gaan vangen, die sfeer. In een herberg met die waardes, die nostalgie van vroeger. Het wordt een herberg die zich kenmerkt in een stukje bourgondischheid, gezelligheid. Maar wel een herberg waar ook steeds heel veel te doen is. En dat is natuurlijk dan de link met Jacques en met Tren. Een herberg waar heel frequent een muzikaal sausje overheen gaat. Waar steeds iets te beleven valt. Altijd gezegd, de seizoenen, het komt de lente in het land. Witte blouse, zomerschoenen, wilde varen zonder stand. En 1000 mooie vrouwen, met schoenen op hun kleine hei. Jongen en rokken, grote gouden, en het best sprookje is weer uit. Hoe is dat idee nou ontstaan? Ja, het idee is eigenlijk ontstaan vorig jaar toen ik samen met Jacques samen bij mij in de studio en hij heeft zijn gedichten geschreven en we zeiden, oh, we gaan de muziek zetten, oh, daar huurde een herberg bij, zeiden we. En ja, we zitten toch al een aantal jaren in de muziekbusiness, zeg maar. Dat treft veel mensen. Ik koos Caroline al. En Jean gezien bij André Rieu. En toen belde Jean op, wilde ze een keer komen praten. Toen hebben we net dat plan van Herberg de Troost zelf gemaakt. En dan kwam ter sprake en toen viel eigenlijk alles binnen 10 minuten samen. En daar hebben we gaan zoveel tijd voor nodig gehad. En Jean, want hij is gebeld, kom eens praten. En het was gewoon heel enthousiast en dat vulde gewoon goed. Jullie willen er ook muzikaal heel veel in kwijt. We leven in de gemeente Horst en de Maas in een blaascultuur, met blaasmuziek allemaal. Nou, daar ben ik ook aan het denken om daar iets mee te gaan doen. Want ik vind dat het allemaal... dat moeten mensen zien die bij Toverland komen. Die komen veel van buiten de provincie. Laten die Limburgse gevoel maar kennen. Dat wil ik ook heel graag benadrukken. Hoe ik mezelf vul, hoe Jacques vult en hoe Jean Gilles zich ook vult. We gaan ook programma's maken door. Een mooi theater hebben was ze die muzikale dingetjes doen. Celine Dion heeft 5 jaar in Las Vegas gezeten bijvoorbeeld. Maar ik ken er daar op de fiets her, hè, dus heerlijk. Maar vooral mijn creatieve gedachtenspinsel samen met Jacques tot uiting te komen. Dat is voor mij heel belangrijk. Nou is 2010 een heel bijzonder jaar, hè? Heb je niet verschrikkelijk druk? Ja, kijk, er zit een voordeel en een nadeel aan. Het nadeel is dat het gewoon heel druk is. Dat merk ik wel. Maar ik ga mee van het voordeel. Het voordeel is dat ik ben met alleen maar leuke dingen bezig. En zo voel ik me echt, dat voel ik als bijna een vuurrecht. Dat we, nou, de komende dagen zitten we hier in Broekse Voors. Herberg de Troostconcerten. Lekker spullen, lekker klein, heerlijk. Daarna gaan we met Rode Hezen beginnen aan het 40-jarige als een broeluf, zeg maar. Ja, dat ziet toch alleen maar leuke dingen. Toen de nevel was opgetrokken, verscheen in het landschap de contouren van Herberg de Troost. Ik was er vaak voorbij gekomen, maar nog nooit had ik er een stap binnen gezet. Vandaag was het moment. Ik liep naar binnen en het was gebeurd. Hier wilde ik zijn. De vlammen van de hoge open haard weerkaatsten op de warme houten vloer en het rook er naar verse soep.